Dus de voorzitter, in enkele maanden geleden binnen de Democratische Conventie heeft gouverneur Cuomo van New York een, naar mijn oordeel, hele aangrijpende redenvoering gehouden, waarin die over dit punt uitsluitend gesproken heeft. Over a tale of two cities. Een verhaal van twee steden. Hij sloot aan bij een opmerking van president Reagan, die gezegd heeft: wat is dat toch, al die mensen die praten over ellende, misère, armoede. We hebben geen politiek van armoede. Kijk om u heen, daar ziet u de lichtjes van de stad. Kijk naar New York, de wolkenkrabbers, de brandende lichten, de glitter, de reclame, de dakrestaurants. Wat wilt u? Geloof in de toekomst. Ja, daaronder, daar is de werkelijkheid van de armoede, van de mensen uit de vuilnispakken pakken, de mensen van de sloppen. Dat is de werkelijkheid van diegenen die in donker zijn. Man ziet nur die im Licht sind, die im Dunklen sieht man nicht. Drei Groschen ober, halve eeuw geleden. Dat is de werkelijkheid. Wij zien als politici, wij zien niet meer hoe ontzaglijk veel mensen vandaag de dag inderdaad de kamp hebben met armoede. En een politiek die betekenis heeft, die zal voluit dat moeten zien en beleid moeten voeren, herstructureren om die tweedeling te voorkomen. Hij is nog geen feit, goddank niet. Maar als we niet een ander beleid voeren, dan zal die een feit worden en dan zal het niet alleen deze samenleving breken, het zal ons opbreken.